Het is vandaag vrijdag en we staan op de eerste dag van Vestrock en we gaan kijken wat de dag voor ons in petto heeft. Wat hebben jullie allemaal meegemaakt vandaag? Ja, nog niet zoveel. Een beetje gedronken, een beetje de silent disco gedaan en ja, dat eigenlijk. En jij? Ja, een beetje hetzelfde. Ik ben de hele dag met haar, dus dat is hartstikke gezellig. Dat is wel gezellig, want zijn jullie met nog meer vrienden of zijn jullie met z'n tweeën? Jawel, maar we zijn ze eigenlijk allemaal kwijt op het moment. Ik zal wel even naar binnen gaan. Als jij zelf Vestrock zou mogen organiseren, wie zou jij dan zeker toevoegen in de line-up? De Foo Fighters, Pearl Jam, zulke soort dingen. Maar ja, dat is misschien een beetje, ja, wie weet, ooit in de toekomst. Maar jij bent er wel fan van. Zeker. En voor wie ben jij dan eigenlijk voor Vestrock zelf gekomen? Voor deze editie dus voor Stien en voor Bente, morgen voor Sommelieu en de Wombats ook vanavond. Dus...